Ja. Nee, ja, sorry, even nog een NOS. NOS, ja. Wat heb je beloofd? Wat had ik beloofd? Dat hoor jij. Ik ben nog helaas in mijn eentje op de slag even nog gepakt. Wat is dat precies voor jou? Ja, sorry. Ja, ik ga even niet in op de details, zoals je misschien kunt voorstellen. Wij waren een prachtige voorstelling aan het voorbereiden voor 125 jaar bestaan. Met een hele mooie line-up van artiesten die echt bij Carré horen. Wat ik graag vandaag met deze artiesten en alle trouwens gevierd. Een van deze bezoekers is... Wacht even, hoor, je moet ook een lampje aan. Ja, dat is goed. Het is een beetje chaos voor mij ook. Hop. Ja, sorry, nog één. Hoe heb je... Hoe zijn we de beslissing gekomen? Nee, dat is een hele moeilijke beslissing uiteraard. Als je hier staat, hier met z'n allen bezig om een hele mooie feestavond voor te bereiden. Maar het is niet moeilijk te beslissen op het moment dat een van mijn dierbare vrienden en collega's 's middags overlijdt. Die 's avonds ten tonele zou staan en met ons feest zou vieren. Dus ik kan niet anders dan het feest aanstellen. Wat was er met zijn rol precies? Hij was een van de artiesten die vanavond hier zou optreden. En wat is in het kader en waar het is vandaag, we staan precies 125 jaar. Dus wij zouden dat vandaag heel feestelijk met heel veel fans en bezoekers en een prachtige line-up van artiesten vieren. Die gaan we nog steeds een keer doen, maar wel op een ander moment en in